Is dit het beeld van deze week nattigheid op de grond en op de weg. Ik denk dat het een groot deel van de tijd wel mee gaat vallen. Bijvoorbeeld ook vandaag lokaal zijn er nog wel een paar buien met in het noorden en oosten de grootste kans daarbij op wat hagel of natte sneeuw, maar het grootste deel van de tijd is het ook daar droog. En ja, soms breekt ook wel even de zon door en dan is het meteen een fel zonnetje. Goed, geen fantastische dag, maar ook niet dramatisch. Met de noordwestenwind wel een stuk frissere lucht dan gisteren. De wind neemt in de loop van de dag ook in het noorden van Nederland weer verder af. Morgen en overmorgen dan even zachtere lucht, hogere temperaturen, maar ook dan een groot deel van de dag droog. Donderdag gaat het wel eventjes fors regenen. Later op de dag vanuit het noordwesten waarschijnlijk even nog fel de zon. En ook vrijdag en in het weekeinde dan weer rustige omstandigheden. Al gaan de temperaturen wel omlaag.